Build-A-Battle Stadium Box. We gaan er weer een openmaken. In deze Build-A-Battle Stadium Box. Oh, dat is een hele mond vol. Er zitten 11 Pokémon pakjes en een hele hoop goodies. Allemaal in het thema van Paldea Evolved. Ik weet niet of jullie de video al gezien hebben, maar we hebben gewoon 2 hele boosterboxen opengemaakt. Samen met Santino. Al die pools zitten ook in deze map. En hier gaan we op het einde van de video nog een keer naar kijken. Terwijl we deze box aan het openmaken zijn, wil ik jullie vertellen dat deze video mede mogelijk gemaakt is door Dutchies. En ik heb hier een commercial voor gefilmd. Dus ben je benieuwd? Link staat zeker in de beschrijving. Wat ik zo gaaf vind is dat de arts die op de Build-A-Battle Stadium boxen staan, heel anders zijn dan de normale Elite Trainer boxen. Kijk hoe vet deze boxen, jongens. Woe! Kijk eens aan, hier hebben we dan gewoon al 3 prachtige pakjes. Wow, deze dobbelsteen is vet. Dit is precies in de kleuren van de starters Pokémon. En ik heb nog nooit gezien dat ze het op deze manier hebben gedaan met Pokémon. Dan hebben we hier deze 2 mooie muntjes. Dit is dus Poison en... Ik weet het allemaal niet meer. Ik weet het niet, jongens. Dan hebben we een... Oké, dus dat blok energiekaarten kwam tegen mijn computer aan, waardoor mijn microfoon uit is gegaan. Voor nu doen we het met de audio van mijn kaartcamera. En als laatste hebben we natuurlijk gewoon 2 Build-A-Battle Stadium boxjes. Toch? Hoe heet deze boxjes ook weer? Laten we deze 2 boxen meteen omtoveren naar deze 3 pakjes. Want ik ga meteen deze Quaquaval openmaken. Binnenkort zal ik een eigen PO-box hebben waar jullie zelf producten naar kunnen sturen. Dus zodra die er is, hou ik jullie daarvan op de hoogte. En dan kunnen we gewoon elke keer als ik zo'n mystery box binnenkrijg, die op camera openmaken. Van ja. Ah nee, het is Dark. Nee, dan hebben we daar de Wooper. En ik zal jullie eens heel gaaf laten zien, jongens. Hier is de Wooper als pool. En na het openmaken van al die packs van deze set is mijn favoriete kaart toch wel die Magikarp. Die Magikarp moet ik nog steeds vinden. Mimikyu. Abomma Snow. Oh mijn god, dat was gewoon al de laatste kaart van het eerste pakje. Dan gaan we even afkoelen met deze Ching Pao. Oh, hij gaat open als een ja, eigenlijk best wel. Code card. En ligt het aan mij, maar zit er nou geen codekaart in de Build-A-Battle Stadium box? We hebben ze sowieso in deze boxjes zitten. Vuur, het moet weer gewoon vuur zijn. Helaas, helaas, helaas. Ik wil alleen maar Steel zien als de naam Metagross is. Mastiff, dan hebben we daar Slakoff. Lekker aan het slapen. En hoe vond je nou die challenge met het rad? Hier achter mij staat hij ook gewoon. Ik vond het echt super leuk om te doen. Alleen zo'n pakje knippen, dat ga ik echt nooit meer doen. Dat was gewoon zo pijnlijk. Ik ga dat echt nooit meer doen. We hebben Nimble. Oh, yes, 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 yes. Farigari Girigaf. Wow, dat is gewoon een giraf in een kostuum. En daaronder zit de Baxcalibur. Wat vet, jongens. We hebben nu gewoon al een knallende hit. Vandaag pakken wij... Oeh, nee, waarom gooi ik het nou weg? Wat doe ik nou? Farigiraf. Nu spreek ik hem goed uit. Hoe vet ik het ook vind om een Build-A-Battle Stadium box open te maken. Als je gewoon het meest verdedigde Pokémon pakjes wil openmaken, zijn boosterboxen wel altijd de aanrader. Voor een boosterbox heb ik zo'n 120 euro betaald. En hier betaal je al gelijk 60 euro voor. En dan zitten er maar 11 pakjes in. Vuur. Ah nee, electric. Oh, en daar is een girafferiek. Heb je Pokémon kaarten echt voor het sparen? Koop dan lekker een boosterbox. En doe je het voor het spelen? Dan zou ik een Build-A-Battle box halen. Practice Studio. We kunnen even goed gaan oefenen met onze Pokémons. Mijn ogen gaan dicht. En... Oh, het is de Boss's Orders. Het is een Gucci kleding. Jongen, deze is echt zo chic gekleed. Zo'n vette kaart. Unieke stijl. Ik zou hem niet nadoen. We gaan weer door met het volgende pakje. Weer 4 pakjes. Ik heb het nog niet gezien, jongens. Ik denk dat dit de Baxcalibur is. Oh, wat? We hebben het goed geraden ook. Ik had het oprecht niet gezien, jongens. In de aanbieding hebben we voor nu... Ja, en van Tinglu heb je ook echt zo'n hele vette alt-art. Goede call. Gaan we 1 kaartje naar achteren. Alweer vuur, hè? Oh, nou is het psychic. Dat had ik moeten zien. Kyuffe en dat schattige olifantje. Dan hebben we daar Krogunk. Onder de Krogunk zitten ze Toddle. Shoo! Survivor. Dino, een hele leuke dinosaurus Pokémon. Dan hebben we de Magikarp. Knucklestack, de Minecraft Pokémon's blijven maar komen. De Snowy Mountain en kom maar op met die bergsneeuw. Het is wel gewenst hier. Corvusquire, Quaxly. Ja, dit wordt hem jongens, dit wordt hem. Dit is gewoon de Arctibug. Wow, Quaquaval EX en gewoon Quaxly jongens. Zover ik weet is het mijn allereerste dubbele kaart van Paldea Evolved. Chinpou, de ijs-Pokémon. We gaan gewoon dit pakje even speedrunnen. Geen truc, gewoon er doorheen knallen. En het is de Fortress EX, jongens. Super vette pool die ik ook nog niet heb, zover ik weet. Sowieso heb ik gewoon al die full art van deze Pokémon gepakt. Om dan nu ook nog die EX erbij te hebben. Dat is wel vet. Oh, en we hebben Steel. Die had ik echt niet geraden. Meowscarada. Redeem je codekaart. 1 kaartje naar achteren en geef mij eens vuur. Oh, yes, yes, yes. Eindelijk, jongens. We hebben gewoon de fire te pakken. Flamigo, Vigoro. Dat is nog niet alles, jongens. Dat is nog niet alles. Wow! Yes, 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 yes! Ah, let's go! Weer een
nieuwe full art om toe te voegen aan onze verzameling. De Tengaton IE. Deze kaart heb ik ook nog niet. En wat is dit roze zeg. En dan gaan we nu gewoon al over naar de laatste box, jongens. Het laatste boxje wordt nu as we speak gewoon geopend. En zal het gewoon weer die Baxcalibur zijn. 3, 2, 1. Oeh, het is alweer de Tengaton. Wow, joh. Dit is helemaal een Tengaton thema hier. Die kunnen wel goed nadenken, jongens. Wat vet dit. Ja, daar is hij. Daar is een Scalabridge. Ik weet dat ik jou nog niet heb gehad. Dus we gaan jou voor het einde bewaren. Koda. Oeh, wow, die was echt een hit in de roos. Dan gaan we eentje naar achteren. Electric. Ah nee, het is weer vuur. Septoddle. Trudle. Heel erg schattig met de hazentanden. Valinxus, de Mario Pokémon. Brambelengast. En ik weet nog steeds niet wat voor Pokémon dit is. Wat is dit nou, jongens? Toxicroak, de Brox Pokémon. Krokolor. Oh, is dat een goed voorteken, jongens? Hebben we daar onder de Tendermaus iets vet zitten? Het is de Metscape. De Reller. En, oeh, het is de Jumpluff. Die kan heel goed jumpen. Fami, Larvitar, Dino, Corvisquire. Wee. Zal het weer gewoon niet zijn. Het is de Bombardier. En daar gaan we dan. 3, 2, 1. Woe! Tinglu EX. Hij een Tinglu pakje. Wat is het nou met pools krijgen van de pack arts? Wow, hoe vet is dit? Nog 2 pakjes en dan zit het er gewoon alweer op van vandaag. Cool de kaart. Steel. Wat? Alweer? Haha. Alweer, jongens. Dit is de Denne EX. Ik heb geen idee of ik deze al heb. Wat vet. Wat? Zoveel pools uit gewoon een Build and Battle Stadium box. Die spannende muziek gaat nu weer aan. Want we hebben nog maar 1 pakje te gaan. Zo, dat rijmde nog best wel goed ook. Je hebt van Skeletor heb je ook echt een hele vette alt art kaart. En die zou ik zo graag willen packen. Oh, de kaart. Oh, psychic. Oh, het is water. Dan hebben we Knuckle. Pukoko, Fuekoko, Sisisu, Watrel, Tinkatink, zoveel Tinkatinks. Reversal Energy, Therapeutic Energy, dat Bulb. Oh mijn god, dit is al de eerste reverse. Dit kan het gewoon zijn, dit kan het gewoon zijn. Het is Abomma Snow. Alleen die heb ik nog niet als reverse kaart, zover ik weet. Allerlaatste kaart, deze ogen gaan dicht. En... oh, het is de Glimmora, jongens. Een heel vet einde voor een heel toffe opening. Wauw, 11 pakjes en gewoon 6 pools uit deze box. Dit heeft echt niet teleurgesteld. En mijn favoriete pool is natuurlijk gewoon Parry Giraf. Ik vind het een moeilijk uitspreken Pokémon, maar ik vind hem wel echt super gaaf, jongens. Zo, daar is de map, jongens. Kaartje nummer 5, de Fortress EX, kan er gewoon al in. En zoals je ziet heb ik al best wel veel compleet van deze set. En de Tinglu is ook gewoon gevonden, jongens. Heel satisfying dit. Het wordt echt steeds completer en completer. Quackleball en de Denne hebben het dubbel, dus die gaan ook gewoon meteen in de ruilmap. En ook deze kaarten kunnen mooi toegevoegd worden aan onze collectie. En daarmee is de Paldea Evolve set weer een beetje completer. En dat was het alweer, jongens. Een best wel normale opening met best wel toffe pools. Nou, vond je het een leuke video? Like, abonneer, reageer en klik dan ook zeker op mijn vorige Build and Battle Stadium box. Heb ik hier nou betere pools uitgehaald? En dan zie ik jullie de volgende keer. Woehoe.